Ik ben begonnen in de voetballerij. Had ik niet kunnen denken dat er ooit een zangcarrière voor me was weggelegd. Ik heb een plaatje gemaakt via Eddie Horeman op het Rembrandtsplein. Ik ben met Johnny Hoes terechtgekomen. Ja, en op een gegeven moment gaat het balletje rollen. En ik ben een harde werker, al zeg ik het zelf. En ik ben al 30 jaar bezig. Hey, maar dan die soapserie. Komen ze dan bij jou of ben jij bij hun? Nee, dat is eigenlijk gekomen omdat mijn zoon constant negatief in het nieuws was. Die stond iedere dag op de voorpagina. En toen zijn er mensen op het idee gekomen van... hey, ze zitten nu in de put. Zou dit positief kunnen uitdraaien? En zou dit nou het moment zijn voor een soapserie? En dat was het. Wordt die gecontinueerd? Dat zit er wel in. Hoewel ik de indruk heb dat de zenders even willen wachten tot mijn zoon misschien is voorgekomen. Er komt nog een rechtszaak aan en die willen we niet in beeld. Tour de Jour wordt dit jaar uitgezonden vooral vanuit Frankrijk. De eerste uitzending is in Utrecht, daar ben ik er nog bij. Dan gaan ze naar Frankrijk. Dan gaan ze vanaf campings uitzenden. En waarschijnlijk gaan we een paar filmpjes opnemen dat ik hier in Nederland loop te zoeken op campings in Nederland van waar is Tour de Jour nou. Dat is het plan. Hoe is je Frans? Bijzonder slecht.